Ai, wat een lieflijke moren ze dan vanmorgen. Maar weet je, die koffie wat ik nou niet drink. Ai, dat is nog een beetje bitter ook. En wanneer was die silly vrouw vandaag? Ze zei me, kom maar, ik heb al die vet story om te vertellen. Ik heb toch wonnen, wanneer kon je? Goedemorgen, vrienden. Hoe gaan het? Je kan niet klaar. Jij weer aan mijn spa, je kan niet bazen, je kan niet. Ja, wat zo, geef mij ook een beetje koffie. Ik heb dan zo lust voor een beetje koffie. Ai, Anna, weet je, dat is mijn laatste beetje koffie en mijn klein beetje suiker. En klaar, nou die koffie is bitter. Ja, ik wil je een goed stuk vertellen, man. Hoe zeg je? Ach, goed. Ja, ik weet dan niet altijd een stuk op maar te je vertellen. weet dat de Ik ga zo professor is van toen nou hier voor en je die- koffie nog maken. Als recht zo laat wacht voor jou. Mensen is kunnen om een beetje koffie te krijgen. Jou gaat het nog kaal voor je. Ik wil niet op mijn kind. Ga je maken. Mevrouw, maak klaar met die koffie. Je moet nog gaan Hier is die koffie en moet nog niet je praten. Je wil hij nog een beetje rascaren. Dat doe ik gerne. Nee, die man van mij is tamelijk erg. Hij telt zijn kost. Oei, ja, jij ook een zoek, man. Wat kost je lopen die al? Zijn kostkast wordt ook toegesleept. Net die dagse kost is sleutel wat te krijgen. Oei, Oh, hij dan ook voor mij gezegd van die stuk wat je vertellen. Of niet vertellen. ik heb een Griekje waar die boerenpad mee. Wat van nou? Griekje is een man, zo. Woe, die bloed! Wat zeg je van mij? Nou, als ze goed ik het zaterdag. Ai, man! Je slijst mijn ogen gezien, toch gaat slijst met dit dus. Jij liegt mij niet. Hier koop ik een slijst met dit dus. Hier staan wij weer een kribbetje. Ik maak me rustig net zo toe, laat hem niet kan zien. Jij liegt mij niet. Hey, En hou ze vast, woord endelijk. hey, hij is die wafnooi. Hey. Wafnooi, ik zeg, ik wil aan mijn man, dat is super gat. Je moet net zien. Einde van die maanden, hij zit met een lady. Je mag even kijken. Nee, ik heb nog lang laat zijn vrouw Je mag gezien hoor. even kijken. Zeg maar, hij warm met hem nog van die maanden die pad weer. En dan staan in de was goed. Hey, wat vertel je me nou vandaag? Die kunt dus ook gelijk zo aan. Die man er jaren. Hoe zeg je? Hey, Die kan maar die nou weer daar van die school af. Ja. En die is nou mijn laatste beetje aardappel. ik heb daar een beetje reis ook gevraagd. Nee, als die reis, hoe vader die reis is toegesluit. Ja. Dat is maar genoeg voor jou. Ik ben bang dat ik al op weg stiek van alle mensen. Nee, die man gaat nou komen, man. Hij gaat die zien jullie goed in jou, onder jou toppen. Jelle, ja, jelle straatmensen wat kunnen. Kijk hier aan. Kom morgen weer. En oud Nee, ik wil net, ik ga net, ik wil zo, ik wil eerst een kijken hoe ik wil zo weer goed stappen vertellen. gaat nou komen. Als recht nooit. Ja, ik daar nog een mens weer ook bij een Als plek. recht, vrede. Hé, vader, wat te vertellen, die vrouw me nou. Ja, dan ga ik weer. Ik ben nu als woman van de man. Hij wil hier. Hij ziet ons altijd zat bij de huis. Sige, nasa bilis di ako pag-uwa. Hindi lang naman ipatay. Ito su, yung man no darang pagda. Yung man no darang pagda mo na magkaba, kung may ako magkanak sa ulo. Kaya nastuwi. Bamo na Isa mo siya nung usul play game. Muna ka kira may skada ka. Kaya kakakira man ay man. Sa may biyak may skada. Kaya sa mga skada. Kaya ka no asuri, mo fan di man. Di man gaat vredan eh. Siguro sila kung may maanda. Ay kung ba naman natuwan tahan. Ngayon, gusto gay. Ba na kaya pa natuwan tahan. Hindi sa asos when may skada. Yung man niya kaya ka ay. Bas kop yung kapata bigay ka trato. Ay weet ek weer. Dat is wat my sier maak, maar verstaan jy? Hy weet ek weer, maar so voel hy nou, hy gaan ander mense entertain. Maar hy gee uit Di laat wat ik ek plan toe. maak. Laat ik toe die tongen. Want die kan lang kali afstaan door kan. Di sa kay man sa tao ka wen kan nagsmaak. Ang may buka Ay lupa kan suwag. nagsmaak may skada. Hy kan na sa mayal batali. En yung bigay evan nog met Annie business ko. Yara ay from. Yara ay mga braba ay from panay from. Hindi miskat Annie. So, bits ka na big. Last ko siya sa may san. Sino ba tayo pinag sinama na unay ay antiman. Hier ay garo kay kami. Das alay kak wat Bos si ko na kumahan. favorite si Defo ang the person goed te sorgir. Dan kay Nicholas kana saam van my. Paano ko sa gano van Vino. Bigay siya was wana ba mayok say vira kat nak sa may plek ani. Asay ko tu bana na may plek tu. Say ko mo bana anti pa kan almal si pa ama panuyo. Upray man lang sa padok, di ba? Siya.
Lekker niet zo, nee. Weet je, als we plannen om door toe te gaan, was het laatst ook, ja, dat was zo lekker, was een scanning uit de scanning. Hey, gala, doe je niet voor mij niet. Gala, zijn vijf. Gaya, wie dan man is een miljonair, hoe bedoel jij? Je wil gaan... Nee, ik kan niet bij mensen miljonair. Dat wou niet. Ja, laatst ik je net niet bij Evo zijn we te waken, het wapen van mij geld. Die je moet nu waren, die is mijn man. Silly, ons waren nou Maar alles en te hoe wat worry. is gay? Want, lijkt me geen aan ik jouw tekst van mij. Wat zoek jullie van mij? Als jullie bezig om mijn leven te zoeken. Zoek jullie mijn leven. Ik vraag van die man nou, in de eerste plek, wat praat je Anneke van mij? zei is gay, wat alles net toch gepraat. Toen is voor aardappels. Anneke zei dat is gay. Anneke was wanneer hier bij ons geweest. Wat nog met dit mooi? Anneke van Als die je jij. hier is voor moeilijkheid, dan kan je maar wie gaan net in mijn gezicht. Want je Hebben jullie nog luisteren? zegt hoe van mij, Gewoon geen toen ze Anneke paar bij mijn kunnen ze paar plek. gepraat. Nee, Ah, maar. moet nooit van mijn Anneke, vrienden, dus van ik het er erg. Ik denk dat vrienden was kunnen vergeten. Ga net. Wat dan lang luister echte dingen in elkaar. Wat is jouw kent je zin ze moesten niet jaren los net die vrouw. Los net die vrouw van je gaat. Ik wil zeggen, op de Wat wil je voor mij zeggen? Wat wil je voor mij Oh, zeggen? dat is goed dan los. Voor mij uitloos. Jullie moeten mij uitloos. Wie toch loop? Is kan nog vergeten. Is kan nog vergeten. Gaan. Geloof je dat aan van mij? Jij moet zeggen, wij kunnen zeggen, ik is net zoals kunnen alleen is van schuldig, ik kan er net van, en zij kunnen er net van jou. Bijna dekkers kan nog van haar, moet ik al liegen? Bijna, Oeh, jij liegt. Jij liegt. Jij liegt. Jij liegt, je gaat niet aan de situatie. Zo, jij gaat dat zij je opmaakt. Ja, dat zie je opmaken. Je gaat nergens, ja, met je vriend wegslaan. Je wil doen nergens, ik dacht dat, wat doe je nog erger, ik heb dat gezegd van je. Zo mensen moest nooit dat dan jou doen, man. Je man, die kan moeten met zijn veel. Dan ga je ons komen lang aan. Zeg maar als kan. Zeg maar als kan. Die komt hier aan en dan kom ik aan. Ons kan het zo niet vergassen. Ons kan het zo niet Ja, ik heb nog een beetje bij genoeg gekregen van jullie allemaal. Ik heb genoeg gekregen, ik kan nog maar beginnen fokken. We gaan nog gaan net. Zeker van wie om wie te gaat kunnen. Koos gaat zoeken, maar te gaat kunnen. Gaan. Je moet lang gaan gaan. Waarom zit je nou nog? Voor wie wacht ik? Ik is de lierers die uit in jouw regen met zo. Ga niet. Alsjeblieft. Dus een beetje bij je. Ik is de lierers die uit in jouw regen. Gaat ze kan doen nou. Ik heb al gezegd, die van moeder virtueel is het die goed. En zoek je wel op mijn plekje. Laat me eens kunnen vervrieten. En dus aan elkaar nog vrij doen, ook vervrieten. Hé, hier komt die vrouw. Hé, jongen, vriend, schoon, zie jij. En als jij schoon, zie jij het is niet. Welk Celine en hij bedoelt ook mijn zuster. En ik weet waar haar horen geen Celine en nagepraat. Wie gaat die hele wereld weet ik het first? Wanneer was ik bij een vrouw die ingekomen is, een beetje achterpers van hoe zeg je? Ik zei mijn man lopen hoe bij die kou was dan. Waar kon je laten stories aan? Vrouw, eerste voorbeeld. Als jij ook jaloers mijn leven. Nou, nu ik je weer aan van jou. Als jij ook jaloers mijn leven. Ik moet opkomen. Ik vraag niet niks. Ik vraag van niemand niks. Die laatst week een groot eentjes met mijn kwaal en wat? Ik doe al gebetaald van groot eentjes. Halve gejalgjes, ik wil nou nog houden naar mij. Wat wie gezegd? En dan zit van mij gekomen zeggen, je kunt je zwanger. Dat is wat ze van mij gezegd. Wie ik die ene vrouw mens? Ze is al net zo deskundig bij. Ze heeft me vertellen van jou, kokorotte. En we aan elkaar spelen. Mij is kokorotte. Ja, en die leert gezegd, ze 2 aardappels. Jorgen kreeg met wormsen. Zo jij het laatste jaar zijn aardappels nog aanvaarden. Ah nee, mij is nog aan het kokorotte. En dan moet je plekken kijken waar die meisjes hele kostkast is. Hier te gaan, waar ze nooit geen vriend tegen de kast heeft. Ik wil nog mijn wallet reizen. Hier heb ik het moeilijk aan toe.
Nee, ik wil aan mijn man sluit mijn kostkast toe. Ek bly ook so gaan, maar jy is goed vir skinder. Wie kan Jy is goed vir Ek kan skinder. ook van andere mensen niet. Precies. Jij moet ook kan verdomme, want dan zwanger gegaan. Want je gaat niet van mij wat een goed vrouw was, komt hij kak vertellen. Hoe bedoel jy nou? Ik wil hier een tank en dan wat je nog van mij komt zijn bij je plekken. Ik is niks met in de stoers te doen, jullie kan elkaar doodmaken, aangaan, en net ver van mij af. Alsjeblieft. Wie? Hoe ben je achter die silly vrouw? Ja, haar gaat dat krijg. Zij is niks. Stil dobo. Ja, zij is Maar niks. lekker het boven dat maar. Ook die feit dobo, hij is een veel vrouw. Ja, haar gaat dat stil. Ja, hoe gaan we met jouw zuster? Gaat maar zo, kant en hij kant maar. Er ook maar negeren. Die even belang is mijn kinderen behoorlijk. Nee, je kan niet, maar die mensen gaan nou skinderen als geen wij Ik is kunt nou niks met afmaken. mensen te doen. Ik is een miljonair. Ik kan zoeken die kunt die. Nou, hoekom kan jij ja niet die kan goed maken als jij miljonair is? Weet je, ik kan zoeken 24 in dat is waar we zaken gaan. Wie trekt ze me naar liefde de oerbreid voor een kind? Ze is nog in de maatschappij op zo makkelijk. Als ik nu volgens haar raad ga niet. Dan moet ze zeker maar een spat. Nou, ik wil dat mijn kind is mijn enigste kind en is mijn mooiste kind. Ja, met jullie maar gaat, met jullie boos is goed. Een rekenschap op je vriend. Zeker maar waar. Wij hebben plan om keerkok te doen, Vicky. Je moet waar het We voor je hebben generatie achter. Mijn man is eerst mijn man. Nou is het mijn kind. Nou is het nog jullie als kinderstories ook, Vicky. Niet jullie als kinderstories, mijn vriend. Kijk hier dan, ik kijk naar jou. Was kijk naar elkaar. Vicky, ik kan nou zo'n kamer met pillen te gaan halen, maar dat is waar we zaken gaan niet. Ja, Ik heb maar volgens mensen. Zo jij, wat was nou die stories van jullie ontken? Als me daarbij vrouw uitkom. Nee, ik Meer ga als me niet bij vrouw samen. uitkom. Wanneer ik het moest zeggen, Als me bij vrouw uitkom. Waar vanaf komen stories? nee, ik ga niet samen. En wat is dat te leuk? Nee, weet je, ik zeg, ik ga het werk met jullie goed betrokken Ik raken. soms koffie. Of anders gaat ik die politie bij elkaar brengen. Dan gaat Dat is ons, niet goed. nou, nee, die politie niet, nee, Va- nee, vaart blijf dan. weg met de politie. Dan Ik moet ga je nou- samen. dan moet je nou ik ga samenkomen. Daar laat ik mijn zet goed hier in Nog die lang dingen maken. Lang story kort alsjeblieft. En ik- Kom, jij jongen, hoor. Wat zoek je voor jou? Wat zoek je jou? Wat is die? Wat is die? Wat is die? Hoe lang is die? Die is lang van schoenen. Ai, ja, laat ik ook praten. Jij het was mij komt vertellen van die vrouw wat ze man bij kou was. En nou wat jullie de stories komen omdraaien naar mij toe. Jij hebt dat gezegd. Wat heb je Aus van strijd. Aus van strijd. Aus van strijd. Waarom ze daar ik ook al vragen? Ai, wie ze Ze waren hier is dat is een nacht aan elkaar. Ze mag. Ze mag. Ze mag. Gelaat allemaal staan naar mij. Waar ze vanaf? Gelaat nuts. Gelaat nou niet aan mijn bottom over gezet. Zo gelaat die bottom over gezet. Het is kinderen van mij. Ja, jij dan zo. Dus bezig om andere mensen liever te bespringen, maar jullie kennen van jullie zo bekken was. Hier is het natuurlijk waar. De rierige vrouw. Mijn man zegt ja. Mijn man zegt ja. Jij was aan deel van. Je was aan deel van en toen. Ik kan je nog zeggen, hier is geen nou nog voor andere mensen hier voor verkleren gejaagd. Je is hier voor verkeerd. Je is vergeten niet. Precies. Nou, als je nog bezig was met te slaan of wat, ga je aan? Als je bezig was met te slaan. Zo is het sterk bij jou, is hoor. Je precies met je bij je sterk bij je verleden. Kala allemaal is dat voor hoe jou toch? Niemand nou lachen over stil. Kijk me niet als nog lachen. Die is de man wat zo über die Kauwe. Wat? Jij
Ja, de mami met hartse gebreken, wat kroon van die mannen gaat dood als een victim. En ons Simon was uit met no beacon, toe kreeg voor Bobby geskiet in het ditsen. Maar mijn hart is geskrip en geskrap en gespeel met je spaap, daarom ik er zo vies is. Mariona wat teken is vital en viral, well to delivering stitches. Ik in basis in die kassie, gelees op in die kaart, die leven lani. Allemaal is warlords in die maties, skip ik in die nachttijd in die klaakie. Nee, was geript toe soos een tati, swat boots en spaking. Nee, was een hond voor ik was gemaakt, so niks aan mij bang maakte mijn grafie. Hulle weet wie soos, hulle weet. Al die mannen sien voor, hulle weet. Hulle weet wie soos, hulle weet. Hulle weet wie soos, hulle